fout geweest in de oorlog. Nou, niet meteen foto's maken, hè? Ik had het graag een beetje in de anonimiteit willen houden. Dat is nou jarig. Plak er een zwart balkje overheen of zo. Het is toch wel zo vervelend. Nee, ik wil dat even uit de taboes weer halen. Er zijn nog steeds mensen die hun flessen wijn van 40, 45 niet open durven trekken. Trek open die flessen, vooruit. Nee, ik zou je vertellen, ik ben van augustus 44 en ik kom daaruit met dat koppie. En er staat iemand te roepen, het is oorlog hoor, het is oorlog. Dus ik kan niet zeggen dat ik het niet geweten heb. Dat kan ik niet zeggen. En toch eruit. Ik heb het in volle bewustzijn gedaan. Het is fout. Achteraf geef ik het. En mijn kinderen worden daar vreselijk mee gesart op school. Ook de hele dag. Haha, je vader die is gek. Je bent zelf al iets. Gaat ook een gulden van de Polen, van die kinderliedjes. Gaat ook een gulden van, in elk geval, de Polen. Het gaat toch ook over onderwerpen. Kinderen die een verhouding met een ponypaard hebben. Mongoloïde, familieleden, eerste menstruatie. Allemaal bloedgeld dat er naar Polen gaat. Een normaal liedje hoor je niet meer. De trekhond trok een kar voort. Uit doodsangst voor de zweep. Met in zijn achterhoofd één ideaal. Te ontsnappen aan de greep. Niet langer aan het lijntje van discipline en tucht. Niet achter die hengel met die worst staan. Hij wou meer dan alleen de lucht. De lucht, de lucht, de lucht, de lucht, de lucht, de lucht. Wegrestaurant tussen Utrecht en de Bos. De lucht, de lucht, de lucht. Krijg een gratis maaltijd als ik dat zeg. Maar is niet te vreten, alleen de lucht al. De lucht, de lucht, de lucht. Ik hoop niet dat Van Puthoven in de zaal zit. De lucht, de lucht. Hij kwam een windhond tegen en die zei, ik heb een baan. Mijn baas die laat een haas los en ik erachteraan. Dat wou de trekhond ook proberen, hij weerde zich geducht. Maar aan het eind van elke wedren restte hem slechts de lucht. De lucht, de lucht, de lucht, de lucht, de lucht, de lucht. Toen kwam hij een schoothond tegen met een jasje om haar buik. En die zei, je moest eens weten wat ik alle dagen ruik. Hij kwam bij een bazin terecht, maar sloeg spoorslags op de vlucht. Haar schoot was hard en benig, los nog van de lucht. De lucht, de lucht, allemaal de lucht, de lucht. Nee, laat maar zitten, want we hebben maar een uur. We hebben maar een uur. Toen wou hij jachthond worden, omdat zo'n hond hem had verteld dat je pas hoefde te jagen als de prooi al was geveld. Maar hij trof een slechte jager en stelde met een zucht, ik moet die baas wel laten schieten, want hij raakt alleen de lucht. De lucht, de lucht, de lucht, de lucht, de lucht. Hij werd een arme straathond. Altijd honger, altijd dorst. Verlangen naar wat discipline. Hunkerend naar de lucht van worst. Valt er voor een mens nog wat te leren? Deze domme hondenklucht. Ja, het is overal hetzelfde. Wat je najaagt is de lucht. De lucht. Hoe activeren we de jeugd? Dat hebben we ons ook een hele tijd afgevraagd.